toen ik 26 jaar weer. We kwamen bij een oomke van mij op visite, die weer Jiddy. En die hier op zijn Jiddy een vergadering plant. En dat weer de begrafenisvergadering. En toen zei hij van, het is al raar, maar we kunnen hier in Watten kunnen we geen dragers meer krijgen. Nou, ik ging een paar flesjes bier aan. Ik zei, nou, als er net meer is, dan wil ik ook wel. En 2 dagen later stier bij mij de boer op een stoep en die zei, dan derde wij de klein ophellen en opdracht doen. Ik zei, wat moet ik doen? Opdracht doen. Ik zei, wat is dat? Nou, ze zei, toen had je het op als drager. Oeh ja, ik dacht, ja, dat is extra, maar ik hier net dacht dat het zo gauw komt zo. Nou, de eerste 4 dagen, al die 4 dagen, dat het nog doorvalt, de begrafenis weer, had ik net eens eten gaan. Zo bood zeggen het weer jongen. Ja, de spreem is altijd niet in de familie geweest. Ja, mijn pa had een bouw laten en, nou ja, en ik had hem dan God voorkomen laten. Ik zei, nou, dat moet was. Dus zei ik in de band van, ik laat de preem opknappen. Nou, mooi zijn ze. Maar toen zei ik wat het kostje moest. Toen zei ze, hij had gewoon gek gehad. Hij moet zelf maar weten, maar dan mag direct mij gaan te varen. En toen dacht ik, nou wil ik van Kika varen. Want in elk dorp werd ik actief geweest. Ik ben wel band verstaan aan kanker en dat had me altijd aangegrepen. Ja, van alle weet ik de naam nog wel, maar sommige weet ik de sterfdatum nog wel. Maar ik was altijd wel blij dat ik de meeste begeleiden mocht. Maar het had me altijd wel aangegrepen. Ik dacht, nou, dan moet ik van Kika varen. Dus zodoende ben ik van Kika begonnen te varen. Sommigen die hebben hun hele leven lang op water wennen. En, nou ja, en dat ze dan kiezen, die kiezen dan ook voor om met de preem. Of sommigen hebben altijd zitten visken ergens. Nou, en daar worden ze dan ook nog even langs varen. Nou ja, dat had wel een bijzondere sfeer. Ja, dan denken ze alle hier even, nee, nou, daar had hij of daar had mij altijd even zitten. Nou, ik vind het altijd mooi om mensen te helpen. Werk dan ook mij. Dat hoeft niet alleen mijn begrafenis te worden, maar dat kan ook wel mijn oordeel worden. En dat jou gewoon voldoening. Dat de mensen tevreden met je. Ja, dat is het. Ja.